Dames en heren kijkers, Cultuur TV en van harte goedendag. Ik bevind me nu op dit moment op het terrein van de Olifant, het partijcentrumgebouw van de VAP. U weet dat een grote zoon van Suriname, de heer Tjandirga Persat Santokhi, is heen gegaan, ex-president van dit land. En u ziet de ministers en andere hoogwaardigheidsbekleders bij elkaar staan vandaag om hier aan de Olifant, zoals het partijgebouw heet, het condoleanceregister te tekenen. Ik kan me voorstellen dat de heren ministers even in rust willen zijn. En dus gaan we ze niet lastig gaan vallen met allerlei vragen. Trouwens, die vragen hebben we de afgelopen dagen ook al gesteld. We zien de heer Akim Botto, we zien de minister van Gezondheidszorg, meneer Misikaba. We zien minister Jatnanan Singh. Nou goed, de heren die wachten op het moment om naar binnen te gaan om het condoleanceregister te tekenen. Een heleboel mensen, de pers was hier goed vertegenwoordigd. We hebben gezien dat mevrouw Melissa ook hier aanwezig was. Of laat me die zin anders formuleren. We hebben ook mevrouw Melissa hier gezien. Als ze er nog is, weet ik niet. Ex-minister Amdien hebben we gezien. Nou, we hebben de hele top van de VAP hier gezien. We hebben bewust ervoor gekozen om vandaag niemand te spreken. Er is één persoon die we graag zouden willen spreken. Dat is mevrouw Dijksteel. Maar helaas, ze is er altijd. En nu op dit moment, nu daar we er willen spreken, is ze er niet. Jammer genoeg. Maar goed, Sanda Bari Nepori zegt men. Dus we zijn ervan overtuigd dat we de gelegenheid zullen krijgen om haar toch nog te kunnen spreken. Nou, het was een hele korte informatieronde om u toch de gelegenheid te geven of om u toch te informeren over hoe het hier aan toe gaat bij de Olifant. Nou, Saritori, maar daar is genoeg over gezegd. Vrij plotseling, jonge man, vol ambitie. En hij is uit het leven gerukt. Zo zie je, van het concert des levens krijgt niemand een programma. Dat is die gevleugelde uitspraak. Teukong Isamusfugo, of wins of Asari, maar Teukong, ja, Abifgo. En voor onze ex-president, de heer Tjandirga Persat Santokhi, Ayuru Doro Fugo, dus Draibaka, Nodena Ini. We winsen wan boom kouru passi Godoro en Masra. Namens Cultuur TV, nanga ala de arkean lukuman voor Cultuur TV. Wie wins pef grondtapu unde. We condoleer familie, mati kompe, kondreman, nanga alasidisi. Kande Jones no ukona ubaka, mafuno, wotaki unu tani fudu bawan potiesi, arki en teku ailuku. Te Jones no baka, kande. We zien dat de heer Parmisser ook ondertussen is aangekomen. En al de heren, daar was het wachten op, schijnbaar, op meneer Parmisser. En iedereen is nu naar binnen gegaan. Wij dus ook.
Dat ook wel. Ja, die is ervaren hier in de is veel klein. Ja, ik hoorde dat er nog was. We zijn hier binnen in een speciaal ingerichte kamer voor de hoogwaardigheidsbekleders aan Suriname. We zien assembleeleden, we zien ministers en we zien onderministers die hier bij elkaar komen. Ze hebben ondertussen al dat register getekend. En zijn hier broederlijk bij elkaar. En ik zie dat Ganesh. Medeleven met de buik. En dat wat
bijzonder gewaardeerd. Ook onder welke omstandigheden dat zo zijn, we elkaar zouden moeten kunnen vinden, we kunnen ondersteunen. Lenen van alle hulp en ondersteuning, zodat hier de formele gemeente zal plaatsvinden van de arbeidsdag. Hartelijk dank daarvoor. Ook van ons kant goedendag. Morgen is het pas voor ons dat we ietsje later zijn dan Garifira was afgesproken. We zijn weer bezig bij het land. Dan komen de dingen onverwachts. We waren met de kwestie van die voetballers bezig, dus dat heeft even langer geduurd. Maar we zijn er. We vonden het belangrijk om op deze wijze ook onze medeleven te betuigen. Op dit soort momenten dan moeten wij geen onderscheid maken. Vanuit onze verantwoordelijkheden, dan is het toch wel belangrijk om hier te zijn om die ondersteuning te geven. Vroeger, met mijn persoonlijke ervaring, had ik zoiets van, ach ja, het is maar dit ik baar. In Afghanistan, mijn moeder zei me elke keer, je gaat naar de berry, je laat je niet zien totdat moeder komt te overlijden. En ik mensen daar zag staan, van wie ik niet had verwacht dat ze daar zouden komen. Het gaat een gevoel van waardering, een gevoel van sterkte, van kracht geven. En vanaf dat moment ben ik het alles tegenover gekeken. En vandaar dat ik belangrijk vind dat we elkaar vooral op dit soort momenten moeten ondersteunen. En we hopen dat dit bezoek, deze attentie vanuit de partijleiding, een ondersteuning kan zijn naar u toe als trekkers, als voorhoederlinie, om deze donkere dagen, deze zware dagen te overbruggen. Namens de voorzitter van de partij en overige structuren spreken we onze steunbetuiging. En vanuit onze verantwoordelijkheid, zoals u zei, meneer voorzitter, we kijken naar hoe wij het correct moeten doen. Het is zoals is afgesproken dat het hoort te gebeuren, wanneer die verantwoordelijkheid wordt opgepakt. En we hopen daarmee dat onze taak, onze rol naar behoren is vervuld naar u toe. Heel veel kracht, heel veel sterkte in deze dagen. Dank daarvoor. Het wordt bijzonder gewaardeerd. En, het is dezelfde weg die we bewandelen. Dat heb ik eerder op de ochtend ook al gezegd. En je komt elkaar tegen. En je gaat niet tegen de storm in. Je hebt elkaar nodig. Omdat het niet om ons gaat. Het gaat om het land Suriname. En daar heeft onze voorzitter zich heel hard en heel sterk voor gebracht. En ik ook uitgedaagd. Nogmaals ons dank. Ik weet niet wat de andere leden naar boven uit. Ik denk dat alles wel correct, volledig gezegd is. En los van alle politieke zaken natuurlijk, we zijn mensen, de Surinamers. Wat dat betreft hebben we elkaar altijd nodig. Uiteindelijk hebben we één gezamenlijk doel, de Suriname naar een grotere hoogte brengen, aan welke kant we ook zitten. Dat is een stukje menselijkheid, een stukje humanity, die wij natuurlijk ook tonen vanuit onze partij. Kracht, met alles. Dank. Heel hartelijk dank. Thank you. Kijk even naar Cies of u Maar naar de jongeren kijken. Ja. Op de eerste plaats veel sterkte. We hebben de familie vanmorgen op het paleis gecondoleerd ook. En we vonden het passend dat we ook hier onze medeleven betuigen. Meneer Santoki hebben enigene wat jaren meer of minder gekend. Ik vanuit het parlement in zijn verschillende rollen die hij voor het land vervuld heeft. Eerst als minister, en toen was hij minister van Justitie en Politie, onder de vice-president en ja. Daarna wacht even, parlementariër, een tijdje, maar zeker en als president. Dat is het meest recente. Nee, als president.
hebben we wel eens leuke degens laten klinken. In landsbelang, dat is duidelijk, maar we hebben altijd elkaar gevonden. Er waren momenten van gezamenlijk de degens kruisen, maar gezamenlijk, ik denk aan kwesties gin en noem maar op. Dat we dat soort momenten ons nationaal moeten opstellen. Dat is gebeurd. Dat is maar een van de momenten, zo zijn er andere momenten ook geweest. En helaas hebben we niet veel kunnen meemaken in zijn nieuwe rol als parlementariër. Dat zeg ik helaas. Ja, jammer. Zeker en zouden we met zijn ervaring die hij had meegebracht naar het parlement, dat heb je altijd bij oud-presidenten, die heel wat ervaring meebrengen. Ik heb zo meegemaakt en de heer Weidenbos toen hij kwam. Daarna de heer Venetiaan ook, die kwam als oud-president. Dan merk je bij de zaken die we daar doen en eigenlijk de wetten die we behandelen, dat er toch een diepgang dat je dan krijgt. Nou, tegen die achtergrond zeg ik jammer dat het een korte tijd heeft geduurd. Dus de overkanten zullen wij naast Aziz, ik weet niet hoe lang we open blijven. En we kijken uit naar de invulling daarvan, maar dat is niet het moment nu. Het moment nu is dat we sterkte zijn komen wensen, medeleven betuigen. Ik ben heel blij dat de regering en de familie elkaar gevonden hebben op een weg, op een zeer geordende manier, respectvol afscheid nemen. Dank u wel. Ja, misschien alleen maar, je kan alleen maar aanvullen dat wanneer dit zijn momenten in de historie en we schrijven eigenlijk geschiedenis en we nemen ook vanuit het verleden mee dat wij als Surinamers, wanneer een zo'n staatsman komt te ontvallen, dat we op een waardige manier dat uitdragen, ongeacht welke politieke kleur, dat we de traditie zo goed ontwikkelen. En dat ook zo kunnen achterlaten voor de generatie na ons. Dus nogmaals, dank daarvoor. En natuurlijk ook voor de attentie die de partij, en daar is ook de regering getoond heeft. En zeker namens de partij, nogmaals dank ook aan de president voor haar beslissing dat we op een waardige manier uitvaart kunnen laten voltrekken. We nadrukken de dank over te brengen aan de president. Zonder gesten. Laat dat niet alleen de gesten zijn, maar inderdaad het moment dat wij moeten beseffen, en niet altijd moet dat gebeuren onder deze omstandigheden, maar dat we allemaal één vlag hebben, één hart, één kloppend hart hebben. En dat is dus Suriname. En het zijn wij die het voor het hele volk bepalen. En Kono Deshing laten wij als oprechte Surinamers verder gaan. En alle doelen die we gesteld hebben, dat we die realiseren. Nogmaals onze dank. Bijzonder dank voor uw aanwezigheid. Yes. Thank you very much. En dat was het. En de handen worden geschud. U heeft het gehoord. De voorzitter die heeft het gezegd. Surinamers weten elkaar te vinden op dit soort momenten. Momenten van sari, dan komen we bij elkaar. Eigenlijk, heer, u heeft de Cultuur TV, u heeft iets moois gezegd. U heeft gezegd dat wanneer de nood aan de man is, dan weten wij Surinamers elkaar ongeacht hoe dan ook te vinden. Is dat ook in de geest van wijlen ex-president Chandrika Persat? Dat is inderdaad in zijn geest ook, en dat heeft hij ook
uitgedragen, niet alleen, maar ook in de praktijk omgezet. Door zich beschikbaar te stellen voor alles en iedereen. En ten dienste en in doel van het Surinaams volk. Dat heeft hij ook gepropageerd. En daarin is hij in geslaagd. Helaas is hij ons te vroeg te komen ontvallen om het werk niet per se af te maken, maar wel op een hoogte te brengen en op een wijze achter te laten dat het door anderen voortgezet kan worden. Bent u blij met de aanwezigheid van het parlement en regering? We zijn bijzonder ingenomen van de attentie die getoond wordt. Bijzonder ook van de verschillende politieke partijen die langs geweest zijn en zelfs vakbonden die langs geweest is. Maar ook de gewone mannen en vrouwen die gekomen zijn en hun attentie betuigd hebben. Dat doet ons heel veel goed en sterkt ons om niet per se zijn nalatenschap, maar het werk in Suriname voort te zetten. Dat we uiteindelijk naar een situatie gaan dat we sanamang en sanam voor alamang. Ja, en dat welvaart en welzijn zal zijn. Een staatsbegrafenis, dag van de rouw, een nationale dag van de rouw of dag van nationale rouw. Ik weet niet meer hoe, ik ben ook emotioneel, maar hij verdient het. Hij verdient het zonder meer. Hij verdient het. En het is een waardige manier, een enige manier eigenlijk, dat je het kan zeggen, het is waardig en dat hij het verdiend heeft. Heer, mede namens alle kijkers van Cultuur TV Internationaal, waar ook ter wereld, mede namens de totale Surinaamse bevolking, geef ik u een symbolische knuffel als kracht om deze donkere dagen door te kunnen komen. Akarakadat mitike. Alsjeblieft. Dank u wel. Welkom. Kijkers, dat was het dan weer voor wat betreft het bezoek van regering en parlement vandaag, het tekenen van het register. Ik moet mijn camera een beetje beter houden of ik moet hem draaien. Maar dit was Rap Engel bij de olifant, bij het tekenen van het condoleanceregister van de overleden heer, ex-president van Suriname, Chandrika Persat Santokhi. Goed, kijkers en luisteraars. En dan zijn we aanbeland bij mevrouw Matura. IJzersterk. Maar daar gaan we het niet over hebben. Daar weet u al alles van. Ze is gebroken, maar we geven er in ieder geval de gelegenheid om een reactie te geven op het heengaan van een van Suriname's grote zonen, ex-president Chandrika Persat Santokhi. Mevrouw Matura, mede namens alle kijkers van Cultuur TV overal ter wereld en de totale Surinaamse bevolking, gecondoleerd. Een reactie alsjeblieft. Dank u wel. Ook gecondoleerd heel Suriname, maar ook iedereen die geraakt is door het overlijden van zo'n grote leider. Van harte gecondoleerd en heel veel sterkte in deze dagen. Voor mij is het een schok en ook veel verdriet, omdat ik ook heel veel jaren met hem heel nauw heb samengewerkt. Voor mij was de heer Chan Santokhi niet alleen een ex-president en minister van Justitie en DNA-lid en politieke leider. Voor mij was hij ook een broer. Ook iemand naar wie ik opkeek. Iemand die mij inspireerde. En als ik dat zeg, dan heb ik het over zijn enthousiasme en zijn oprechte intentie om dit land tot ontwikkeling te brengen. Zijn tomeloze energie, zijn onbaatzuchtig dienstbaarheid aan zijn land en volk. Maar ook een man die onverschrokken was wanneer het ging om de rechtsstaat en democratie, maar ook om goed bestuur. Lange uren die hij maakte en als er crisis was, of het nou was op het politiegebied of op andere terreinen, was een man die niet sliep en wachtte totdat zaken weer in goede banen geleid waren geworden. Dus dat was een man die ik bewonderd heb
Ja, en ik denk dat zijn legacy is voor Suriname dat we dat moeten voortzetten. Ik denk dat hij vredig zal zijn als hij ziet dat Suriname echt ontwikkeld wordt. En was ook een man die de motor was achter internationale samenwerking. En wanneer het ging om versterken van instituten, was ook een man die ik bewonderd heb als politiek leider. Die zei, ik ga niet vanuit een kantoor politiek voeren, maar ik ga in de gebedshuizen. Ik ga naar de mandir, ik ga naar de moskeeën, ik ga naar de tempel, de kerken en ik ga in contact zijn met mensen. En ik denk dat hij de meeste meet the people en overal is geweest, van Nikeri tot Marowijnen, van Paramaribo tot Sipaliwini. En dat was echt ook een inspiratie voor andere politici. Van je kan niet in je kantoor blijven, maar je moet echt in contact zijn met het volk. Dat was meneer Santoki. Ja, mevrouw Matura, een kankantri, ik denk voor gro. Ik denk dat ik olodisi, om aan voeren essentie. Nee, niet, denk ik. Maar ik denk dat we ook... dit is de realiteit van het leven waarmee we elke dag dealen. We zijn hier tijdelijk. En dit is ook wat we moeten meenemen uit zijn overlijden. Wat is onze rol? Oké. Dit land ontwikkelen is niet de taak van één persoon, maar van alle Surinamers en van iedereen. En ik denk dat we dit moeten meenemen, dat iedereen vanuit zijn eigen rol, vanuit zijn eigen verantwoordelijkheid, vanuit zijn eigen functie de plicht heeft en de verantwoordelijkheid heeft om een positieve bijdrage te leveren. Onze rol is elkaar verheffen, elkaar ondersteunen, ons land verheffen, ons land ontwikkelen. En dat is waarin ik versterkt ben. Door deze hele moeilijke momenten en door deze hele tijdperk van verdriet. Van nog meer en met verven bijdragen aan mekaars versterking en elkaar ondersteunen en dit land ontwikkelen. Mevrouw Matura, woorden hebben kracht en uw woorden hebben zeker heel veel kracht. Ik ga u bedanken, nogmaals, mede namens de totale Surinaamse bevolking en de kijkers van Cultuur TV Internationaal, bovenal heel veel sterkte toewensen. Dank u wel en ik condoleer iedereen en wens iedereen heel veel sterkte. Dank u wel. Dank u. Aldus mevrouw Matura, dames en heren kijkers, die met niet mis te verstaande bewoordingen heeft aangegeven de rol van de persoon Chandrika Persat Santoki, ex-president van Suriname, nu wijlen. Ik keer me om en ik zie de minister van Binnenlandse Zaken, de heer Marinus B. gebroederlijk naast zijn ex-minister zitten. Die geeft ook acte de présence hier bij het overlijden van de heer Chandrika Persat Santoki. Uit beleefdheid zal ik de zaal verlaten. Ik denk dat ik buiten zal proberen om een reactie te vragen van deze heren. Tot straks. Tot dadelijk. En we zien nu naar buiten komen de minister van Binnenlandse Zaken, de heer Marinus B. Misschien dat we hem kunnen verleiden tot een reactie. Ik sta hier met Alsan Sangayang van... Ja, dank u wel. U ook gecondoleerd, de samenleving, gecondoleerd. Ja. Ja, heer minister, een vraagje van Cultuur TV Internationaal. Een reactie op het overlijden van de heer Chandrika Persat Santoki, ex-president, minister-president van het land, en u heeft ook onder hem gewerkt. Nee, ik heb niet onder hem gewerkt. Goed. We hebben samengewerkt. Oh, sorry, neemt u me niet kwalijk. Als voorzitter van de Nationale Assemblée, toen met hem samengewerkt. Hij heeft zijn eed om als president te worden, ja, in mijn handen afgelegd, begrijpt u, als voorzitter van de Nationale Assemblée. En we hebben 5 mooie jaren samengewerkt. Ja,
dan is dit het moment dat je niet zo snel wil beleven. Begrijpt u? En ik dank de samenleving voor de reactie. Je ziet het, in moeilijke dagen, moeilijke tijden hebben we de kracht om bij elkaar te komen en elkaar die ondersteuning te geven. Ja. Hoe is het bericht bij u aangekomen? Als een shock, ik was in een directiemeeting toen een collega me belde om te vragen als het waar is, maar toen had ik die informatie niet. Maar toevallig was iemand in de vergadering die contact heeft met de familie en hij kreeg een app. En we waren allemaal in shock. Dus die vergadering is gewoon, je kan daar een vergadering bos. Boroko. Ja, bos. Iedereen was geschrokken. Ja. Alsen Sangajang heeft me net een vraag gesteld. Hij vroeg me, meneer Rapengel, wat mist Suriname? Wat gaat Suriname missen? Wat verliest Suriname? Ja, de politiek. Een grote speler. De laatst gehouden verkiezingen heeft hij de meeste stemmen behaald. 45.000. Dus hij was een sterke speler, maar ook een grote leider. Een leider met een visie. Ja, en ik las laatst dat hij al op 23-jarige leeftijd politie-inspecteur was. En dat is niet iets normaal, ja, om op 23-jarige leeftijd terugkomen vanuit Nederland, je land op zo'n niveau te dienen. Dus, en daarna minister van Justitie. We kennen allemaal de prestatie toen als minister van Justitie. Dat meneer Santokhi heeft neergelegd. En president in heel moeilijke omstandigheden het land staande te hebben gehouden. Dus we verliezen in hem een grote zoon. Ja? Maar ook een politieke guru waar jongeren konden aankloppen om te leren. Begrijp je? Standvastig en recht door zee. Zo hebben we meneer Santokhi ervaren. Ik heb gezegd bijvoorbeeld, hij had iets, mensen overtuigen. Ja, dus als je gebroken ging naar de president, wanneer je terug naar huis ging of kantoor, was je blij van Asan Ogono, begrijp je? Dus dat had hij wel. U tovert natuurlijk vreugde in de harten van de gebroken harten van vele Surinamers, meneer Marinus B. Maar dat is aan u vertrouwd, dat kunt u, meneer B. Het leven gaat door. 67 jaar, erg jong. Nationale vrije dag en staatsbegrafenis. Rouwdag bedoel ik. Rouwdag. Het lijkt alsof ik niet bij ben, maar dat ben ik wel. En dinsdag 7 heeft de president uitgeroepen als nationale rouwdagen. Ja. En natuurlijk staatsbegrafenis. Staatscrematie. Ja. Heeft hij het verdiend? Tuurlijk. Als gewezen president heeft hij het meer dan verdiend. Ja. Ook minister van Justitie. Ook parlementariër. Ook gewezen politiecommissaris. Nou, hij heeft het land op het hoogste niveau gediend. Staat van dienst. Wat geeft u, ik denk tot slot, want ik zie de mensen op u wachten, geeft u mee aan de VHP in deze donkere dagen? Nou kijk, het is een setback, maar ik zeg groeperen, hergroeperen en doorgaan met de idealen van de voorzitter. Ja? Hij had een droom, die job was nog niet klaar voor hem, want zijn focus was echt de verkiezing van 2030. En je kon niet zeggen dat hij kansloos was. Als bij de laatste gouden verkiezing die man met 45.000 stemmen, de meeste stemmen, heeft behaald toen, dan was hij niet kansloos. Hij zou wederom een sterke speler zijn. En vanuit de oppositie, kijk, als je in de coalitie bent, bij een schietschijf, ja, je kan worden afgerekend op alle fouten die je maakt. En vanuit de oppositie heb je meer bewegingsvrijheid. Dus hij zou daarvan gebruik maken. Ik zag al zijn move, hij ging overal al naartoe. En we kennen de periode 2015, 2020. Hij heeft kilometers afgelegd. En hij zei vaak,
Als je president wil worden, ga het veld in. Ook Ga op de de- kilometers maken. Ook op de fiets. Ja, bij wijze van praten. Dus hij was ready. Ja. Ja. Staat u me toe om, dank u wel, Alsen, heer minister, om mede namens de totale Surinaamse gemeenschap, bevolking, waar ook ter wereld, en de kijkers van Cultura TV Internationaal, u te condoleren en heel veel sterkte toe te wensen. Dank u wel en wederzijds en de mensen van Cultura TV. Dank u wel. Dank u vriendelijk. Aldus de minister van Binnenlandse Zaken, de altijd tip-top minister Marinus B. Hij gaat nu weer terug naar zijn kantoor. Ja, u weet het, de dood is onomkeerbaar, maar ook onvermijdelijk. Hij komt, hij neemt en hij gaat. Zo is het nou eenmaal. Wij van Cultura TV zijn anders dan de dood. Wij gaan overal heen om u de boodschap te brengen. We hopen dat we u bereiken met de boodschap die wij u willen brengen. Ongekleurd, precies zoals het is. Zo brengen we het naar u toe. Met dank aan mijn collega Alston Changayang groet ik u en zeg tot de volgende keer. Tot de volgende keer. Tot de volgende keer. Ja, man. Orde. Deki ukrabasi ano sheng Masa pemba ano sheng Begadoti ano sheng Na tampum fui ala. Kleding moet niet mooi zijn op een hanger, maar goed voelen aan jou. Of je nu een pak zoekt voor je werk, iets casuals voor het weekend of een sportieve outfit voor elke dag. Bij het Broekenpaleis vind je meer dan broeken. Complete outfits in grote en lange maten. Met kwaliteit die gewoon lekker zit. Liever eerst rustig thuis kijken? In onze webshop vind je dezelfde keuze. Overzichtelijk, op maat en lengte. In de winkel helpen we je graag persoonlijk. Met eerlijk advies en zonder haast. Want niet jij moet de kleding passen. De kleding moet jou passen. Voel je welkom voor persoonlijk advies. De koffie staat klaar. Of shop op je gemak via hetbroekenpaleis.nl. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Xyla-Care is natuurlijke self-care, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Xyla-Care is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Xyla-Care. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.xyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. www.culturu.com for the generation then.